Vandaag zijn we met de live video op een plek waar we de publiekslievelingen van veel bezoekers zien, denk ik. De stokstaartjes zijn bij heel veel mensen geliefd. En naast mij staat Annemarie, een van de vaste verzorgers van onder andere deze dieren. Annemarie, zien ze nou heel mooi nieuwsgierig om ons heen. Ze schrikken ergens van, volgens mij. Ja, ik hoorde een knal. Oh, oké. Okay. Ja, volgens mij is daar een beetje werkvolk bezig. Nou, dus, nou, dat, ze zijn in ieder geval heel alert dan. Daar zijn ze zeker. Ja, daar staan ze eigenlijk ook wel onbekend, hè? Ja, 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 dat is zeker waar. Hoeveel van deze dieren hebben we op dit moment? We hebben 7 dieren. En ja, zoals stokstaartje bekend staan, heb je eigenlijk gewoon een alfa-vrouwtje. Dus houdt in een vrouwtje wat een beetje de baas is. Ja. En die heeft een vaste partner. En die zorgen dan voor jongen. En dan zo wordt de groep eigenlijk uitgebreid. En daar hebben we hier inmiddels hebben we er 7 rondlopen. En dan, dan zorgen die oudere jongen weer voor de opvoeding ook van die andere jongen. Helpen ze mee? Ja, inderdaad. Okay. Deze eigenlijk het eerste nestje is eigenlijk, nou, als het goed is, als het tweede nestje komt, dan worden ze oppassen voor alles en iedereen wat er dan ook rond loopt. Ja. En ja, eigenlijk gaat het. In principe zijn het geen hele moeilijke dieren om mee te fokken of zo. Het is wel als een van het oude stel weg zou vallen, dan valt zo'n groep ook eigenlijk helemaal stil. Dan gebeurt die valt echt uit elkaar een ja, beetje precies. Dan, er is geen jong dier wat met broer of zus het zou gaan doen om dan weer andere nakomelingen te krijgen. Dan houdt zo'n groepje eigenlijk op. Dan moet je eigenlijk de dieren weer naar andere dierentuinen gaan sturen en dan weer een nieuwe groep beginnen. Ja, het beste wat je dan kan doen is eigenlijk kijken van binnen Europa, van is er ergens plek voor onze andere dieren. Ja. Om vervolgens weer één stelletje, dus een mannetje en een vrouwtje over te houden. En die zijn dan, ja, die gaan een nieuw koppeltje, een nieuwe familie vormen. Ja. En dit komt ook heel veel bij dwergapen voor. Okay. Want je hebt eigenlijk bij heel veel diersoorten natuurlijk dat je inteelt hebt, zoals ja, je dat dan noemt. Ja. Maar dat komt, bij deze soort komt dat niet voor. Dus dat is eigenlijk wel een heel mooi systeem. Het is eigenlijk een natuurlijk systeem om dat te voorkomen. En het werkt ook heel efficiënt, hè? Want ze hebben wel echt binnen dat groepsverband, ze hebben ook een soort rolverdeling. Hè? Ze nemen allemaal andere taken op zich. Kun je daar iets over vertellen? Nou, er is zeker een rolverdeling. Want nou ja, als je daar bijvoorbeeld kijkt, dan zie je er eentje ja, echt zo op de uitkijk staan. Ik weet niet of het gefilmd kan worden. Ja. Rechts van Bas, daar zie je ja, er al eentje. Ja, echt en die zo heeft naar echt dat, waar ze de naam aan danken, stokstijf met een staartje naar achteren. Ja, en dat is eigenlijk gewoon van, stel dat er nou een roofvogel over zou komen of zo, dan hoort die alarm te slaan en dan schieten ze allemaal weer de holen in. Ja. Als die ene nou denkt, ja hallo, maar ik wil ook even eten, dan heb je gewoon, hebben ze meteen in de gaten en dan is een ander die taak overneemt. Zo okay, is dat ook met, ja, met de jongen grootbrengen. Iedereen heeft zijn taak. Iedereen zal er voedsel naar die kleintjes toe brengen in het begin. Ja. Het zijn zoogdieren, dus ze worden gezoogd door de moeder. Ja. Maar uiteindelijk is het wel, als ze vast voedsel, dan zijn het ook de andere dieren die ook vast voedsel gaan brengen naar zo'n dier. En ook zie je wel eens dat zo'n ouder dier dan de jongen ook bepaalde dingen leert. Hè? Bijvoorbeeld hoe je een schorpioen moet doden in het wild dan. Hè? Dat ja, heb ik dus hier ook nog nooit gezien. Ja? Want nee, die hebben we dan hier, hier rondlopen. Ja. Maar je ziet wel gewoon als je, gewoon als hun muisjes of ratjes of zo, die zijn wel dood. Maar je ziet wel dat prooi dat jagen dan en hoe ja, dat ze dat vastpakken. En hoe dat ze dan krabben aan zo'n dier om hem open te krijgen en kapot trekken eigenlijk. Ja, ja, daar zie je gewoon dat ze dat die kleintjes echt wel leren. Want, ja. Ja, ja, dus echt een goede rolverdeling dus, wat je net vertelde. Ze hebben ook een uitgebreid holenstelsel hier. Hè. Ze hebben sinds kort ook een verwarmd binnenverblijf. Ja, ze hadden een binnenverblijf, maar nu een helemaal nieuw, zeg maar. Nou, het nieuwe binnenverblijf is nu ook zichtbaar voor het publiek eigenlijk, ja, als we open zijn. Ja, precies. En dat maakt het eigenlijk wel mooi, want ze houden wel van warmte. Ja. Maar ze houden ook van onder de grond zitten. Dus het voordeel is, ze mogen nu gewoon zelf kiezen. Ja. En ze zijn regelmatig, dus als ze denken van, nou, we vinden het toch koud, dan zijn ze lekker binnen en zijn ze toch zichtbaar. Ja. Nou ja, en dat is een voordeel. Het oude binnenverblijf was nooit zichtbaar voor het publiek. Nee. Ja, en dat is dan toch wel jammer, want heel veel mensen vinden stokstaartjes wel leuk om te zien. Ja. Ja. Ja, ze zijn natuurlijk heel actief. Hè. Ze zijn eigenlijk altijd wel bezig. En wat jij vertelt, hè, ze nemen dus ook verschillende rollen op zich. Er staat er één op wachten. Anderen zijn bijvoorbeeld voedsel aan het zoeken. Weer anderen zijn met die jongen bezig. Als een soort schoolmeester zou je kunnen zeggen. En je ziet zo continu inderdaad wel de omgeving afspeuren. In het wild komt het gevaar met name uit de lucht. Hè? Ja, het zijn roofvogels eigenlijk die overvliegen. Maar ook slangen, die zouden wel op ze willen jagen. Ja. Maar dan zijn ze wel zo snel dat ze zo'n bijt van een slang kunnen ze gewoon afweren. Oké. Dus
Ja, ja, ze zijn heel behendig in ieder geval. Je ziet ze bij het minst of gering, ze schieten ze ergens naartoe en ze zijn weg eigenlijk. Hè? Ja. Misschien goed om nog voor de mensen thuis, heel veel mensen denken, ja, wel hele leuke dieren, dat zijn het absoluut. Maar totaal ongeschikt als huisdier, hè? Laten we dat nog wel even benadrukken. Nou, dat zou ik zeker niet als een aanrader geven, nee. Want ze zien er heel vriendelijk uit. Ze zullen mij ook niet zo aanvallen, jou ook niet. Nee. Ze zijn nieuwsgierig, ja. Maar het is wel... Het zijn absoluut geen aaibare dieren. Nee. Het is als je denkt van nou, ik kan er wel mijn vinger naartoe steken. Dan denken ze eerder, hé, is dat een lekker hapje? Ja. In plaats van dat ze denken, oh, doe mij lekker een kriebel achter mijn oren. Ja, dat precies. Is zeker niet het geval. Nee. Dan hebben ze toch behoorlijk scherpe tandjes als je dat zou doen. Hè? Ja, dan, ja, zeker. Want nou ja, als ze op een gegeven moment oud genoeg zijn, dan willen wij weten of dat een mannetje of een vrouwtje is. Ja. En dan gaan we ze seksen. Ja. Maar dan heb ik echt wel een dikke handschoen aan, zeg maar. En dan pak ik ze. Want als ik dat niet zou doen, dan heb ik echt de tanden in mijn vingers staan. Ja. Dus dat heb ik liever niet. Wel echte roofdiertjes dus. Ja, daar zijn het zeker. Ja. Ja. En zo krijgen we wel eens slakken die we kunnen voeren. En nou ja, dat is eigenlijk ja, insecten, al dat soort dingen. Dat was het liefste eten. Ja. Waar ze ook heel druk mee zijn, is inderdaad, als er heel veel... Het graven is niet alleen maar voor holen te maken waar ze kunnen wonen en waar ze een slaapplekje, een mestplekje. Maar het is ook zeker dat ze altijd druk zijn naar van, zit er nog iets lekkers in de grond? Er stond er eentje naar mijn veter te kijken. Ja, ik denk als je een tijdje gewoon echt niet zou bewegen, dan gaan ze aan je schoen krabben ja, en zo. Precies. En, want ze zijn gewoon ja, super nieuwsgierig. Vindingrijk, ja. Ja. Nou, en wat je ook kan zien, daar is eigenlijk, waar ze ook wel onbekend zijn, ze hebben van die hele donkere ogen. Ja. En dat is eigenlijk omdat ze wel dan gewoon heel goed kunnen kijken, ondanks dat die felle zon... Het is eigenlijk een soort zonnebril, zou je kunnen zeggen. Nou ja, eigenlijk wel. Ja. Dus, dan kunnen ze tegen de zon in kijken zonder dat ze heel veel last van hebben. En, ja, precies. Ja. Ze zijn ook best wel, nou ja, noem het heldhaftig, hè, maar met zo'n groep in het wild zijn ook echt wel succesvolle pogingen bekend. Dat ze echt giftige slangen weten te overmeesteren en te doden zelfs. Hè. Ja. Dus die vijanden van die slangen die ook die stokstaartjes kunnen pakken, die hebben toch best wel een geduchte vijand aan. En zeker als ze met z'n allen samenwerken, dan zijn ze behoorlijk behendig natuurlijk. Wat geef je ze nu precies? Zijn meelwormen of Morio's? Ja. Ja. En dat is gewoon nu even om wel een beetje te lokken. Ja, want precies. Ze vinden het gewoon lekker. Ze krijgen het elke dag, krijgen ze iets aan insecten. Ja. En nu om gewoon ze heel even iets dichterbij te krijgen. Ja. Ja, gooien we het nu hier neer. En jullie geven ze ook wel een stukjes vlees en eieren, dat soort dingen krijgen ze ja, ook? Ja, en ze krijgen nog wat fruit. Ja. Maar het is eigenlijk, ja, vlees is wel het favoriet. Ja. En ja, zo krijgen we ook kuikentjes, krijgen ze wel. Ze krijgen wel eens muisjes. Ja, en dat is wel echt, maar dat is net zoals muizen en kuikens is wel dood hoor. Alleen dit is... Ja. Ja. Ja, wij hebben ervoor gekozen dat we alleen insecten levend voeren. Ja. En alle andere dieren zijn dan reeds dood inderdaad. Hè? Ja. Dat is een ethische afweging die we maken. Ja. Ik kijk even om me heen, want af en toe dan voel je wat kriebelen. Maar soms is het gewoon de wind. Dus ik denk, nou, daar is er eentje. Maar het zijn inderdaad... Ja, ik snap wel heel goed dat bezoekers, hè, omdat ze ook altijd zo ontzettend bedrijvig zijn. Hè, er gebeurt altijd wel iets als je hiernaar komt kijken. Ja, stokstaartjes, als ze boven de grond zijn, er is altijd wel iets te zien. Ja, soms heb je net heel even pech dat ze even onder de grond zijn. Ja. Maar over het algemeen ja, zijn ze gewoon zichtbaar en zijn ze actief. Want ze zijn alert. Ze zullen hier niet gepakt worden door een roofvogel. Althans, ik heb het nog nooit meegemaakt. Nee, maar het grappige is wel, als er een roofvogel overvliegt en hij maakt het geluid, ja, dan merk je gewoon wel, dan slaan ze nog steeds alarm. Ja. Dus het natuurlijke, het instinct zit erin. Ja, het instinct zit er nog steeds in. Ja. En dat heb je ook met, dat is ook wel komisch af en toe, hè? Als er een vliegtuig overvliegt, dan zijn ze ook even beducht. Hè? Dan, nou, dat is dus het grappige als er een zweefvliegtuig, zelfs van... Ja, want die bit als het ware, net als een roofvogel. Nou, die willen dan nog wel eens hier zo'n keertje zo rondcirkelen. Ja. En vooral dat cirkelen. Ja. Dat lijkt natuurlijk een beetje op het zweven van zo'n roofvogel. Ja. Dus daar heb ik wel eens meegemaakt dat ze daar ook alarm op slaan. Ja, dat kan me wel voorstellen. Ja. Dus nou ja, een graven is een grote sport van ze. Ze kunnen met gemak hun eigen gewicht in 10 minuten weggraven. Oké, okay, wauw. Dus dat is best een snelheid. Ja. En soms resulteert dat in het feit dat er
te veel zand bij de muur komt en waar ik weer druk mee ben. Ja, dan precies. Kan ik het weer terugscheppen. Dus het is af en toe voor jou ook gedragsvrij. Ja, zo houden we elkaar hier heel leuk bezig. Ja, ja. Dat, nou, je hoeft je nooit te vervelen zo. Nee, daar zeker niet. En als ze dus zo'n hodenstelsel maken, dan hebben ze verschillende kamers, ook verschillende uitgangen. En sommige van die kamers gebruiken ze dan als toilet, geloof ik. Ja, hè? Dat klopt. Ja, er is volgens mij ook een voorraadkamer en zo, of niet? Dat hebben ze ook. Maar ja, omdat we hier natuurlijk wel met... We proberen ze elke dag in ieder geval gewoon voer aan te bieden. Ja. En dat er een overdaad is. Hier is het niet nodig ook dus, niet, hè? Dus dat verzamelen, dat is hier niet. Maar dat hebben ze allemaal wel. Ze hebben allemaal aparte ruimtes. En de jongens slepen ze ook van het ene plekje naar het andere plekje eigenlijk. Er is niet maar één kraamkamer. Nee. Dan zijn er echt meerdere en ze hebben meerdere uitgangen. Nou ja. Het zit wel heel vernuftig in elkaar. Dus hier onder het verblijf heb je dus eigenlijk een soort raster zitten. Dat ze in ieder geval in principe niet uit kunnen. Ja. En ja, dat moet ook wel bij deze vindingrijke dieren. Hè. Dat doen we met heel veel dieren die graven. Ook bij de beren heb je zo'n... Ja, dan moet het natuurlijk een stukje steviger zijn. Maar ja. Hetzelfde principe, hè, dat ze in ieder geval niet uit kunnen. Dan. Nou ja, afgelopen jaren hebben we hier ook een paar uitdagingen gehad. Ja, ze vinden het gewoon leuk om verder te graven en verder te kijken. Ze zijn nieuwsgierig. Ja. Dus, die combinatie die zorgt wel dat je wat uitdaging krijgt. Nou ja, precies. Maar dat geeft niet. Dat is helemaal niet erg. Het leuke is ook, stel dat er eentje ontsnapt. Ja. Hij gaat niet meteen weg. Want nee. Hij wil eigenlijk gewoon bij zijn groep blijven. Hij is alleen, ik ben nieuwsgierig, dus ik kijk een klein stukje verder. Maar het is niet meteen het grootste probleem. Ja. Kijk, ze komen toch eigenlijk altijd weer terug bij de familiegroep. En, ja, ze willen gewoon heel graag bij de familiegroep blijven. Ja. Alleen, ja, de nieuwsgierigheid overwint wel eens. Ja, nou leuk. Ja, het zijn, we hebben in ieder geval, ook terwijl we hier staan en mede dankzij het voeren van jou, zien we ze overal goed om ons heen inderdaad. Hele mooie, schrandere diertjes. Nou, ik denk dat we weer een hele hoop over die stokstage te weten zijn gekomen. Annemarie, dankjewel daarvoor. Ja, mooi. En, volgende keer lekker in de zomer. Ja, zullen een keer in de zomer. Het is een beetje kil buiten, maar ja, de stokstaartjes zijn toch naar buiten gekomen. En wij dus ook. Ja, precies. En, wij willen jullie thuis bedanken voor het kijken weer. En heb je nou nog een leuke opmerking, vraag, een complimentje van Annemarie of iets, laat maar weten. En misschien nog een leuk idee voor een volgende live video. En je weet het, hè, even abonneren. En dan krijg je vanzelf een update als er weer een nieuwe video online staat. Ik wil jullie bedanken, Annemarie, voor jou vooral natuurlijk. Ja, en, graag gedaan hoor. Nou, dan kom ik in de zomer nog een keer terug. Ja, dat is goed. Tot ziens.